O jee. Wacht eens even. Mag je daar via? Zijn we hier alles eerder geweest? Ik zou het best kennen, maar ik ben geweest in Hontem. Dag meneer. Jean van Westen. Jean, oh wacht, de naam dus heeft me gewoon wat. Ja, want de beste doe porselein bij mij in de keuken komen zitten, het sax. Het zaksporselein. Ja. Maar En- wordt dat toen heen? Nee, dat was in Hontem. De vrouw van mij is 3 jaar geleden overleden. Maar ziet je toen verroest? Ja, ik koest niet blijven zitten alleen door. Hè. Oh. Het is wat te groot, hè. Boerderij nog erbij, hè. En een grote tuin. Ja, en dan gaan we nog, zeg maar, ja, grond erbij. Kinderen tegen pap, dat scheelt niet meer. Maar ja, ik ben een keer gevallen. En dan heb ik me voor de deur gevonden, hè. Oh. Ja. En wie is het nou? Ja, kwaad gezondheid mag niet klagen. Als je lopen gaat het een beetje slechter, hè. Voor niet meer jonger, hè. Wie ook niet. Nee, ik heb de gebroeks en wiezen nog niet gevonden. De cruisenoot 1800 heb ik weer metgenomen. Dat heb je metgenomen. Ja. Weet je nog wie lang dat geleden is? Ja, hoe lang is het geleden? Ja, heb ik de laatste keer operatie gehad voor de nieren. Dat is gewoon 15 jaar, ik kent dat. Nee, dat kan niet. We maken dit programma nou 10 jaar. Dan is het net. Dat ging het alleen geworden bij mij op de oprit. Weet je Ja. nog, tegen GMC? Ja. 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 Wordt je niet ook familie van de voetballer? Ja, van Fons. Fons. Fons, Kijk. dat was de broer van mijn pap. Ja, Die was met nou 8 zien we er weer. jongens. Ja. En hier was de jongste dood. En die heeft dan de Wietgebracht 30 keer in Nederland elftal gespeeld. Ja, Hè. ja, Ja. ja. Ja, 15 Go- Gewoon lekker zitten, dan kom Ja. ik even langs op Ja. zitten. Kom maar, Als dat verder. nu. Jazeker, ik heb een kussen. Dankjewel. Wil je gaan drinken? Nee, ja, nee. Ja. Eerst even een preutje maken. Ja, je weet wie dat werkt, hè? Ja, ja. ja. Ik val het dan toch wat alleen nu. Ja, kijk je nog wel eens? Ja, zeker. Ja? Alleen is voor mij ook. Ja, de kleinzoon van mij is er ook een paar keer erop geweest. Wilco Miki zitten. En daar werk in een bedrijf zit dat van de duurzame jongens. Oh, wacht, dat ken ik. Ja, Ja. ja. Maar, Want maar die is niet bij onderweg geweest, hè? Ja, zeker. Echt hoor? Is erop geweest. Nog niet te lang geleden. Begin van dit jaar. Wilco? Wilco Mikic heet hij, met de achternaam. Zit het tegen Zijn de wat? zijn papa is in ja, Joegoslavië, dat is geboren, van Maastricht dan geboren, hè, dus zeggen we van Holland dan. Die doen toch niet de hoezenstukken door? en Nee, zo, nee, hè? die doen airco, zonnepanelen, warmtepompen. Alles duurzaam verbouwen. Oké. Hier is door begonnen het bedrijf dat je wordt doen met 4 man, hier begoed door. Ja. En het zit er nu 3 jaar, dus we werken nu met 34 man. Dus een heel mooi bedrijf, eerlijk bedrijf. Want je weet zelf, opa ZTV hebben geen probleem met afvallen. Het draait goed. Dus ja, je mag geen reclame maken. Hè? Nee. Ja, het is toch niks. Hè. Maar ja, ik vind het fijn dat je er langs gekomen bent. Ja, ik vind het jammer dat de vrouw mee gestorven is. Die woont alleen een paar dagen, was die weg. Ja, die laatste 2 jaar heb ik ze zelf verzorgd gehad. Gewoon niet meer te doen. En ik hoorde niet hebben dat ze wegging. Ja, en dan zit ik achter met 2 kapotte knieën. Ik heb het niet laten opereren, omdat ik de volle oor laten weg woon. Verder is het gaat met mijn gezond, het gaat goed. Inmiddels 80, hè. En dan zit je hier. Ja, Wie zit je hier terechtgekomen? ja, mijn dochter die werkt in de gemeente Vaalt. En die werkt op de provincie. En die heeft, ja, connecties aan wat zeggen. Hè. Ja, ze heeft er langer nog geduld gehad dat voor hier mijn vrouw woonleed. Ik zag dat voor klein wat dit. Ze bent ook gewoond hebben. Hè. Ja, maar die moet je niet weg door. Je woont niet weg, nee. Want de laatste jaar heb ik meer loffen gewoon. Nee, ik wacht nog een paar jaar. Ja. Het is, ja, we hebben een hele fijne tijd gehad, een hele leuke tijd. Voor 44 jaar getrouwd. En hoe lang wordt je samen? 45 jaar getrouwd en van Koesteloos 63 jaar. De vrouw van mij gewoon 15 jaar, wie ze leerde kennen. En ik heb nooit een ander gehad. Ik heb ze altijd zelf voor me gehad. Dus, Ze wordt 15 en wie oud wordt je toen? ik je ze leerde- was een paar maanden jonger. Dus ook,
Die wordt 15 in november geboren en ik word 15 in januari. Oké. Dus je haait iets met oudere vrouwen? Och ja, we weten dat niet, hè. Maar zo lang samen, dan kan ik me voorstellen dat dat een enorme... Ik heb heel veel verdriet gehad. Ja. Ik heb op het punt gestaan om te zeggen, het hoeft van mij niet meer. Echt hoor. Ik ben zo in de dal gekomen. Ik viel op 3-4 dagen niet 11 kilo af. En toen dacht ik, mijn kinderen, pap, voor de tweede begrafenis. Ik hoor niks meer, ik oor niet meer, ik droog niet meer. Dat was alles voor mij. Ik heb 3 kinderen, 4 kleinkinderen. Inmiddels 3 uitgevlogen. Eén woont in Spanje. De jongste is toen, dat is al 8 jaar geleden, zeggen pap begon naar Spanje. En die is toen vertrokken vorig jaar. Toen woont nu, ja, van nu dit maand een jaar daar. In de buurt van, noemen we dat, komt niet met de naam. Dus dat komt veel wel in. Maar mijn dochter vertrekt ook. Hoe gaat die in? Napel. Tegen de kant van Marokko aan. Oh jee. Ja, en die Benidorm, de jong. Dus die liggen gewoon niet ver. Ja, zie je het huis verkocht in de Maastricht en dan vertrekt ze ook. Ja, ik heb er problemen mee gehad, maar ja, je kunt er niet tegen houden. Het is een oude en verstandig genoeg wat te doen. Die moet hun eigen weg gewoon, hè? Jazeker. En dan heb ik nog een, ja, die met de GMC, de hoed in Oud-Smaland nog. De is nu de vorige week, of nu, maandag is de 57 geworden. Dus. Ja, maar hij had er geen tenen meer. Ja? Hij is weer naar een maandje geweest. Oké. Ja, en de zoon van hem is ook met geweest. Hij had een Willys-jeep. Ja, en dat interesseert me gewoon nog, ja. Ja? Techniek, hè. Dus dan God je nog wel eens mee voor een Nee, beetje of zo? nee, ik zou ook niet meer naar Spanje willen. Ik vind het goed, hè. Ja? Ja. Ik heb daar heel veel moeten aan wennen. Want de eerste maanden kon ik niet wennen. Ja, want hoe heb je dan weer gevonden nadat Mia is gegaan? Ja, wat woelig. Ik heb geen keus. Je hebt echt geen keus meer. Dan valt het zo in de gat. Dat kunt je niet voorstellen. Als je zo lang bijeen bent en zo lang al gedeeld hebt, dan kunt je niet vergeten zeg maar, wat er weggevallen is. Ja, dat is een twee eenheid geworden. Ja. Er wordt gewoon op één ingesteld, zeg maar. Hè. Ja, af en toe moest je over de voeten, mijn tafel houden. Hè. Maar ja, dat behoort te bij dat dit was het ook ineens. Hè. Mijn vader is, ja, we hebben echt een heel goed huwelijk gehad. En wanneer is een beetje de ommekeer weer geworden dat je dacht van... Nou, wie alles verkocht wordt. Dat Ja? heeft me kort weer gezeten gehad. Ja. Eerst gewoon het boerderij met huis verkopen. Dat ging niet goed. Ging te lang door en de kinderen naar pap voor het anders door. Ik ga op de boerderij een nummer en op het huis een nummer. Dus ik heb dat gesplitst. Ja, en de buurman met heel veel meuten. Ja, nou, wat moet want dan kreeg ik het niet voor niks. Hij had het gekocht en dan had een boswachter uit Haarlem het huis gekocht. Dus, en de grond heb ik dan aan bekenden verkocht, wat me al ieder vraag houden voor de grond. Ja, ik ben op een meneer kwijt voor. En ik heb de kinderen en de kleinkinderen goed in kunnen behelpen. Kijk. Ja, en de kleinkinderen zijn er maar heel dankbaar voor, want die hebben allemaal een huis kunnen kopen. En dat de opa, vader heel veel erbij kunnen doen. Ja, wat is nog fijner. En dat heeft me ook de droom gegeven van, het gaat niet meer, de buurt ouder. Dan moet je kleiner zitten. Ja, en die lui wat hier wonen, die ken ik. Van vroeger. Dus je let ook een beetje op elkaar? Ik let een beetje op elkaar. Ik zit meestal altijd heen. Ik kan alles in de gaten houden. Of een oud of jonkuur, maar ik weet op alles. Ja, Oggebos? Ja, daarom ik zo gedrak. Ik denk dat het maar... Ga je dus wel herkend? Zeker. Ja, oké. En wat is dit, een sporthalletje? Dat sport, dan heb ik nog gevoetbald. Echt hoor? Met jongens die wat gevoetbald hebben. En daar ligt de school tegenover. Kleuterschool en het dagopvang van de jeugd, van de kleuters. Ik heb van alles te zien. Hè. En het sporthalletje is nog in gebruik? Is ook in gebruik, ja. Ja. Maar hoe lang is dat dan geleden dat je door gevoetbald hebt? Ik ben nu 80, ik ben nu 80, ik ben 47 jaar.
Dan stiet hij er toch al even, die Ja, sporthal. die huisjes stond ook al 51 jaar al, die huisjes. Die staan al 51 jaar. Nou, ik moet zeggen, qua het wonen betreft, ik kan het niet zo nog wonen. Nee, want je zit hier bij een koning in Frankrijk, hè? Ja, die zeggen, dan moet ik nog zo'n, weet je dat? Een luifeltje? Nee, wil ik niet. Ik zeg, Nee. als er nog geregend is, zit hij onder weer droog. En als de zon valt schijnt, kom ik niet zitten. Ja. Rond 2 uur is de zon weg en dan kan ik hier zitten. En dan pak ik me te drinken. Zeg ik morgen ook gaan te drinken hebben, hoor ik gewoon nog. Ja, weet ik niet, jongens. Wilt je wat? Nee dan. Nee? dank Ja, die hebben net op het terras gezeten. Oh ja, dat kan ik niet en- weten. Hè. Ik heb in de auto mijn boterhammen opgegeten. Patiënt moet er zijn. Verschil Ja, ja. om te zien. Ja. Maar baten we hier nog weer? Wie? Het programma, gaat het toch constant nog weer? Ja, ik denk dat er een van ons in moet vallen. Wil het tot een einde komen.